Dit is een jonge grijze. Deze hoeft niet mee. Deze moet zijn eigen kans grijpen. Wat markeert hem? Nou, een longwormpatiënt. Want je ziet wel aan zijn ademhaling wat er los is. Hij redt hem zelfs aan net, hè? Nee. Hij kan niet goed duiken. Hij komt ook alweer aan wal. Ik denk dat hij in de zak wel ligt. Dan klimt hij er weer uit en dan gaat hij weer liggen. Dit doet zeer. Ja, hè? Ja. Sneuvels een beetje. Zo ga je het er niet met dieren dan. Als deze 1 of 2 keer een wormenkuur krijgt, is hij klaar. Ja. En Zo makkelijk kan het. Nee, makkelijker is het. En om wat regeltjes, ja, moet hij nou eigenlijk gewoon zichzelf redden. Ja, de regeltjes, hè. Zuur of niet? Heel zuur. Heel triest. Like the wind in the waves, freedom for you and me. Somebody told me, alright. Ik ken niemand, ik ben hem nog niet tegengekomen, die niet woest is. Gewoon woest. Dat hem wordt aangedaan.